Daarmee is de toer van Klasie Visser in de finale. Het is de toer van Marie Heida, Riske Hazenberg en Leonie Seinstra. Wij komen er overeen staan van Fjouwer om het rijden en 6 gelijk van het toer van Marie Heida. Bianca van der Veen, zij slaat van best op. Riske Hazenberg die pakt de keerts en daarmee wordt het 4 om het rijden. En diezelfde Riske Hazenberg kon juist een record breken. Nog 6 keer een PC te winnen. En derde plaats zit er van de echte PC, Jan van der Mooi. Leonie Seinstra, een jonge talent in het bal zit. Brengt de bal achterin bij Bianca van der Veen. Maar die kent de keerts net voorbij, want die weer er ondertussen gekomen. 2 keertsen. Dan is het Skinnet waar. Marie Heida. Corrie bedoelt het groot. Die had die bal poelbest, Marie Heida kende er net bij, maar het is Riske Hazenberg die op een ei op een tiet is. En daarmee is Skinnet Fjouwer. Mogelijkheden voor het door van Marie Heida, Riske Hazenberg en Leonie Seinstra. Klasie Visser op die hele lietse keert. Ja, een tikje van Riske Hazenberg en daarmee is Skinnet Seinstra op de Telegraaf. Bianca van der Veen. En zij het tijd nog keren. Nee, zij brengt de bal voor en daarmee is de Seinstra is de PC van Marie Heida, Riske Hazenberg en Leonie Seinstra. Hij zal misschien om direct de meeste moois op die 6 Fjouwer vastbrook en die 4 kwam in en dan de linkerkant laat de bal vallen en dan hier het net wel maar. Dan denk ik, Johan, Fjouwerbal van Jacob Wassenaar achter mijn goal eroverheen. Chelsea moment is maar toch eens een keer wat oorspannen. Ja. Jacob Wassenaar. Nummer 8. Jacob Wassenaar. Mijne. Nummer 9. Het stil met zijn bal. 12-jarige Rutmer van der Meer uit Wergen. Bal voor daar. Ja. Keisje. De PC is van Rutmer van der Meer. Jacob Wassenaar en Cornelis Terpstra.